de man uit, dat was natuurlijk weer Kleimars uit Duitsland. De supportbus dan, die gaat automatisch door en die krijgt straks tegen als winnaar de winnaar van deze twee die hier aan de start staan. Dus Oscar Capacini, de Chevrolet Nova, gaat erop nemen tegen een Chevrolet Vega. Van de Rondout van Let, het is een nummer 3 tegen de nummer 9 kwalificatie, maar we hebben hier al gezien, er kan van alles gebeuren, de reactietijd kan al bepalend zijn. Ja, dat is het. Italianen zijn let op de voormiddag van de Golden Knight Bananas van Oscar Capacini. Ronald Verlet gaat door. Een geweldige tijd van 9,905 seconden, 15.000 van een seconde.